Ik ben Lindsay en dit ben ik voor Verify. Gwen hier, dit ben ik voor Verify. Christio en dit ben ik voor Verify. Irene en dit ben ik voor Verify. Dit is Lindsay voor Verify. Dit is Jean-Pierre voor Verify. Ik ben Super Sharda en dit ben ik voor Verify. Ik ben Oliver en ik uiteraard ben ook voor Verify. Mina Uta, Miko na Verify, Chariki Matif Kue. Super Sharda hier en we zijn er bij Verify. Irene en we zijn er. Lindsay hier en we zijn er bij Verify. Jean-Pierre hier en we zijn op Verify. Dit is Lindsay, Ondoro. Gwen, 55 plus hè. Still going strong. Still net is komen en Verify. Yes, Verify. Ondoro. Dit is Christio hier en ik ben op Verify, eindelijk. Ik ben Christio Wijnhart. Dit ben ik na Verify. Ik ben Jean-Pierre en dit ben ik na Verify. Gaan we nog een keer? Oliver Smit, dit ben ik na Verify. Alassani Boom. Doro. Ik ben Super Sharda en we zijn er. Heel dankbaar. En ik voel me goed. Ik ben Lindsay en we zijn terug.
Irene, dit ben ik naar Werenfij. Dit is Lindsay, na Werenfij.